Ja. Dat is beter weg. Ja. Goejoen en welkom bij de livestream van de wedstrijd Cambuur tegen Harkemasse Boys. De tweede oefenwedstrijd van de tarrieding van Cambuur. Van Harkemasse Boys is het de eerste. Speciaal welkom aan de joggers van Sportpark De Bosk. We hebben begrepen dat er in de kantine op het scherm de wedstrijd te volgen is. We hopen dat wij een soort willen doggen. Zelfs ook voor alle Cambuur supporters en alle oren voetballeefhavers. Dat wij weer naar de opstellings. Sjuggen bij Cambuur dat Sonny Stevens er weer bij is. Hij ontbruts verliezen Wieke. Tjen Owen en Snits. Maar is er Joet weer bij. Keept de hele wedstrijd en is de hele wedstrijd ook onvierde. Verder bij Cambuur Doke Smit als rechtsachter. Kelvin McIntosh vormt het centrale verdedigingsduo met Matt Dijkstra. En op linksback staat Alex Bangura. Op het middenveld Mees Hoedemakers, Michael Breij en Mitchell Paulussen. In de onval Giacinio Antonia, Robert Muren en Ragnar Orad Mangoen. De overname bij Cambuur van een grutpad in het Skoft vervong Verrecel. Hetzelfde geldt voor de tegenstander, de gasten van de Hakema. Die spelen met Erik Jansema op de goal. In de verdediging Max de Jong, Iloba Atsuna, Mark Bruintjes, hij is de onvierde, en Feike Zijlstra. Op het middenveld Dennis van Duinen, Gerald Posma en Thomas Prinsen. En in de onval Jury Margarita, Kian Visser en Berwoud Wijmers. Binnen 22 nam die we in actie zien in de eerste helft in ieder geval. Want bij de ploegen gaat er een grutpad dus uit in het Skoft. De wedstrijd zit onder leiding van Victor Ris. Hij is de skiertjochter en hij zal de wedstrijd aansten in gang zetten. En dat betekent dat we los binnen dus met die tweede wedstrijd Cambuur dat vorige week maar liefst 11-0 woen van Owen en Snits. De verwachting is dat het Joet net was aan doelpunten Vestijn, Verrecel, Harkemasse Boys. Speelt het vanzelfs tweede divisie. Owen en Snits speelt het in de haatklasse. En het verschil is ook dat bij Harkemasse Boys een grutpad van de selectie intact bleun is. In vergelijking met vorig seizoen. Bij Owen en Snits spelen haast een heel night team. Is toch ook voor oors. Dus zullen we zien wat Harkemasse Boys in Cambuur ken. Maar ze gelijk al in de bak. Efterin in elk geval. Keeper Erik Jansema. Hij moet zijn goal uitkomen. De diepte paas waar Mitchell Paulussen net bij kan. Kian Visser, de spits. Nij bij Harkemasse Boys. Oerkaam van Leo Vardia, dat in de derde klasse speelt. Echte Leeuw, daar in de jeugd bij Cambuur spelen. En nou dus mijn jongen Njochen in de punt bij Harkemasse Boys. Wien ik wat mensen die hem leven bij Cambuur in de beloften in de onder 21 seizoen hier in de Kian Visser. Hij kiest dus voor Harkemasse Boys, voor hier in de derde divisie. Doke Smit die krijgt de bal net bij Robert Muren, maar hij nog eens beziekje. Hij kiest voor het balbezit bij Kelvin McIntosh. Dit is Matt Dijkstra. Op proef bij Cambuur. Hier onder Nij is hij vanzelfs net. Spelen er al een aantal jaren voor de Leeuwarters. Zit nou zonder club. Hij dat zijn contract bij NEC Aroen. En hij ging goed met Henk de Jong. Zo binnen de kwartelijntjes. Zo kreeg hij van de Jong de tasstemming om even mee te trainen bij Cambuur. Dan met Michael Breij de eerste kans kijken. En nee, de bal gaat efter. Eerste hoekschop dus van de wedstrijd. Na 2 minuten voetballen.
En die hoekskop van die kant, die weer naam toch Mees Hoedemakers. De linkspoort. Ook weer voor het kop weer. Goed werk van Paulussen daar, die ervoor zorgt dat Cambuur in balbezit blijft. Zelfde Paulussen ken je net bij, de spaas van Maat Dijkstra. Hakemase Boys dat er net uitkomen kan. Cambuur zet voor zelfs heeg druk. En dan moet je maar onderuit voor het ballie kennen. Ohne snitslagen dat van Lienewieke amper. Misschien dat dat bij Hakemase Boys kijk tot oors is. Dat die ploeg voor zelfs iets beter op elkaar inspelen is. Het is de voorzet van Breij die rint op neert uit. Bij Hakemase Boys missen de twee sterkhouders, mij wel zeggen. Ongeveer Henny Bouwjes, die is nog op vakantie, is er net bij. En hetzelfde geldt voor Jesse Renken. Gewoon bij de rechtsback bij de Harakieten. Jari Slot is er net bij. Hij is net heel nog fit en slaat deze oefenwedstrijd door. Verder is Hakemase Boys mooi intact. 8 nieuwe spelers dit seizoen. Waarvan we het Grutse pad dus Joert in actie stellen. Middenpaas van Doke Smit op Orad Mangoen. Toch de ingooi van Hakemase Boys is. Dit is een van die nieuwe jongens. Fijke Zijlstra. Linker verdediger. Komt hier bij Cambuur bij. Spelen verliezen hier in de onder 19. Master Fort en had hem zelfs onmelden bij Hakemase Boys. Wij dit seizoen dus spelen zelf. Om een hoeken, want hij komt uit de Twieslerheide. Nou ja, Twieslerheide, de Hakema, dat is maar een stukje van zelfs. Tony aan de linkerkant. Paasje van Paulussen komt net om. Trading van Doke Smit op Berward Bijmers. We weten van Vlinier dat dat de gevaarlijkste man is bij Hakemase Boys die het Cambuur in de gaten horen had. Jonge voller uit Huddegriep. Pangura boekt zijn lichaam goed, houdt er een ingooi aan hoe. Komt Cambuur net uit, kan Hakemase Boys misschien gevaarlijk worden. Ransje zegt je metergebied, Visser. Dat appelleert voor een strafschop, de wien heeft volgens mij net vol onderhoorn. Speel je terug. Dennis van Duinen rekt de bal kwijt. Hetzelfde geldt voor Orad Mangoen die te moe de sidelinie gaan liet. Toch het balbezit dus weer voor Hakemase Boys is. Zijlstra. Jippe bal op Margarita, die is te hut. Ik kan makkelijk vangen worden door Sonny Stevens. Je steekt Hoedemakers even het hele veld door. Kijkt de bal dan kijk net bij Orad Mangoen. Waar net ompakt Hoedemakers, daar op de as. Hetzelfde geldt nou voor Berward Bijmers, die het wel aardig wat rond had. Doke Smit met die in de achtervolging. Voorzet, komt hij bij Kian Visser. Het is hier 0 voor Hakemase Boys.
Dit is toch wel een verrassingje. Het is Jury Margarita die er 1-0 van maakt. De eerste beste kans voor Hakemase Boys die er voortdurend invleent. Na je 8 minuten spelen. Mooie actie van Berwoud Bijmers die de bal van de linkerkant perfect kleerleidt voor Margarita. En die tikt de bal binnen en zo met Cambuur in de achtervolging. En stiert Hakemase Boys na 8 minuten maar hier nog voor. Dames en heren, in de 8e minuut neemt Hakemase Boys de leiding. Stand 0-1. De doelpuntenmaker is te spelen. Met nummer 20, Jury Margarita. Dit is voor de wedstrijd vanzelfs wel mooi. Er zit nog wel meer spanning in wat dat ombelangt als Verlina Wieke. Want hoe stiert het na je 8 minuten al 2-0 van Cambuur? Komt het antwoord aan gauw? Nee, want Atjuna die denkt ik kop de bal maar hoe de eigen goal. Dan weet ik zeker dat Robert Muren er net bij kan. Paulussen, het tweede pil, Erik Jans maakt je voortstompen. Kan Hakemase Boys eruit komen. Maar de bal wordt net binnenhouden. Maar Dijkstra zit centraal achterin, maar scoot heel vaak het middenveld in. Je had de bal nou aan Antonia, die voorzet is Fieste Hut voor Orad Mangoen. Kian Visser wint het kopduel, krijgt de bal bij Berwoud Bijmers. En is dit een uitreding van Maat Dijkstra. Wat hem even melden bij de skiertsrechter. Zo kunnen we concluderen dat Cambuur in de eerste 10 minuten de handen vol had om de onvallers van Hakemase Boys. Vrijtrap komt net bij Iloba Atjuna. Maar wil een ingooi nemen. En die kind dat 4. Dus is het in een verjouwen Hakemase Boys spelen in het 16 meter gebied. Ook hier voor het kapveren al van de bal. Balverlies van de Zijlstra, dan kan Cambuur uitkomen. Breij, die heeft pas op Muren. Kan hem binnenhouden, maar had wel Atjuna zien horen. Paulussen. Combinatie met Orad Mangoen, Paulussen. Er zit bruintjes daarvoor. Voorkomen dat Paulussen de bal bij Michael Breij krijgen kan. Ruimte voor Antonia. Neemt hem dan weer net heel goed om. Bloed wel in balbezit. Ja, daar mag je erom tinken, want hij is voor zelfs rap. Had een actie in hoes. Maar hij speelt de bal naar Doken Smit. Orad Mangoen. Pas is ik weer Fieste Hut. Komt net om. Een keer van Cambuur is het dat ze slordig binnen in de eerste 12 minuten van de wedstrijd. 1-0 de voorsprong dus voor Hakemase Boys. Voor dat doelpunt in de 8e minuut van Margarita.
Tjuna dribbelt het middenveld in. Paasjes door Sjoen toch Orad Mangoen. Ons wie Max de Jong wel rond te gaan. Maar Cambuur komt er net uit. Paas van Postma is te kwart en dan kan Cambuur roer nemen. Is dit een overtreding van Bijmers? Vrij trap is lang naam. De witte skietzucht dan even mij net. Nee. Die nog dwaande in zijn verhaal naar Bijmers staat. Lieke de wijte is dat het net de eerste overtreding weer. Dus moet hij er misschien een beetje om tinken. Maar zijn boys zit goed, te compact. Cambuur kan er net echt toch in komen nog. Nog wel een vrije trap. Training van Thomas Prinsen. Een van de nieuwe spelers bij de boys. Hoedemakers. In hè. Dit wie vanzelfs geen overtreding. Goeie sliding op de bal van Prinsen. Wel een hoekschop voor Cambuur. Goedemakers die maakt nog eens beziekje. Krijgt hem rond van Paulussen. Antonia. Doker Smit. Ze had een hoekskop, maar zo is dit Cambuur nou weer een heel lijn waarom. Is dit een mooi baltje waar Michael Breij krijgt net bij in. Goed mij verdieren, net toch Bijmers. Paulussen. Breij, dan is dit waarschijnlijk die niet in. Oh nee! Hij wil hem al eens op Robert Muren. Is er misschien beter zelfs voor geen koer. Maar het is in elk geval de eerste echte mogelijkheid voor Cambuur na 16 minuten. Paas ik me net goed van Hoedemakers. Niet nog lieke te sissen van ja, wat mat ik oors. Ingooi van Hakemassa Boys. Het is een overtreding van Bijmers. Op Doker Smit.
Crosspaas van McIntosh. Komt hij bij Paulussen. Ja, dat komt hij. Dan wacht het hij weer krek te lang. Zag het er daarmee voor dat Posma ingriepen kan. Zal ik het Cambuur misschien nog net helemaal trots te hebben dat het een tegenstander van formaat had. Toch wel een paar klassen beter als ONS Snits verliezen weken. McIntosh. Geen Schouten dus naast hem. Erik Schouten, de onvierde van Cambuur die er net bij is. Doken Smit wil de vrije trap nemen. Maar dat wie net zo'n toeplan, want Ket daar en rekken de bal weer kwijt. Dijkstra die scoot weer het middenveld in. Links van hem zit Orad Mangoen. Paas is dan weer net goed. Oh, wat is Cambuur slordig in die eerste 20 minuten. Henk de Jong net heel tevreden. Is dit voorzien natuurlijk oud. Antonia. Hoedemakers had een tikje in het gezicht van zal ik het. Ik het dat te vallen gelukkig. Krijgt even een handje. Leidt de rondte van haar Hakemse boys het hier goed uit komen kennen. Maar Alex Bangura anders kept de bal. Je houdt hem om Muren. Muren, nee, had het krek dat de volle tiert enig. Had de bal dan net helemaal bij hem. En Erik Jansma, wie mooi op tiert zijn goal uit. Het is een kans ik voor Sjoen is. Maar er wie wel weer een mogelijkheidje voor de topscutter van Cambuur van het vorige seizoen. Een man die er 26 maakt in de eerste divisie. Ik zal maar inleveren van McIntosh. Ja, eerlijk is eerlijk, hij herstelt het zelfs ook weer knap. Orad Mangoen. McIntosh. Liek het aan spul te hebben met de bal. Even ten berien. Maar hij krijgt een werkkansing. Het Scott. Jansma in 2 instanties. Voordat Muren erbij kan. Matte er zelfs wel bij is dat Cambuur van der Midden nog getraind had. Stien van der Midden nog even op het veld. En nou dus met 12 verschillende ploegen. In de eerste helft en in de tweede helft. Het zal de eerste nij wezen van die jongens die dan voetballen. Die zullen in het skofnetje naar achter staan om zien willen. Dan moet wat gebeuren. Schotje van Bijmers, Jonken. Wat een geweldige reflex van Erik Jansema. Dat Scott dat nog, of die voorzet die nog onrekken wordt. Zijn niet in de goal in lieken te gaan. Maar dat Hakemase Boys een geweldige keeper had, dat weten we. Dat hebben we de oren van het seizoen Schenken in de tweede divisie.
echt een geweldige keeper voor dat niveau, Erik Jansma. Dat liet hij nou weer even zien. Hoekschop van Cambuur dan. Voor het kop toch Bijmers. Dat is de afvallende bal van Margarita. Dan is het maar goed dat Bangura ertussen zit. Als wie Margarita de trof heeft. Op dat is de Hensmaker, toch een van de Cambuur-spelers. Wat toch altijd een vrije trap is voor Hakemase Boys. Is het maar er een verzwaging komen voor Margarita. Want die had toch wel een behoorlijke tik kregen daar van Bangura. Tactische instructies van Thomas Prinsen en Fijlke Zijlstra. Van de coach van Hakemase Boys, Jan-Piet Bosma. Naar je trainer. Al hier 4-4 zelfs. Wie hij assistent-trainer bij HHC Hardenberg. Hiervoor ik een aantal clubs gehad in Greenslaan en Drenthe. Nou dus naar je 4-4 assistentschap bij je HHC. Is hij H-trainer worden bij Hakemase Boys. En ik aan de andere kant broekt Henk de Jong dit moment om zijn spelers even bij te praten. Want hij zou grif net tevreden wezen, maar hij hoeft het de layouts vergeet in die eerste 24 minuten. 1-0 de voorsprong dus voor Hakemase Boys. Maar wat wisten is dat we Margarita net met weer omsjuggen, want die wordt nou van het veld al shout. In de eerste wedstrijd bij Hakemase Boys het 26 minuten door. Jury Margarita. Hij moet nou naar de kant. En wordt vervangt door Heine Hiemstra. Dames en heren, bij Hakemase Boys komt Heine Hiemstra met nummer 22 binnen de lijn. Sneu dus van Margarita die de strijd staken maat. Maat het waan maar die 26 minuten en dat doelpunt. Wat dat wel. Hij maakt het enige doelpunt door nota van deze wedstrijd voor de Harakieten. Aan de andere kant Cambuur. Brei voorzetten we het paas we Trosjoen. Kijk een herkansing. Antonia. Goeie sliding van Posma. Hoekskop van Cambuur. De vijfde van de layouts deze wedstrijd. Welkom bij de eerste peel. Bij Bijmers die het ervoor kopt. En dan is dit een wat nuivere bal van Antonia. Met Bangura erachterom. Maar de druk. En dan gaat ook een Smit de Siedline. Tot om belangrijk is het wel typerend voor het spul van Cambuur. Dat slordig is. De bal van Jansma die komt net waar hij heen moest.
Ik denk dat Heine Hiemstra de man wie die het hem aan moest, maar die bal is te hut. Dus ik kan Cambuur weer roer nemen. De training van Bruintjes op Hoedemakers. Vrije trap voor Cambuur. Orad Mangoen, combinatie misleerd, maar dan wordt er nog fluiten voor een oetreding. Vrije trap op een mooi plakje voor Cambuur. We zijn 23 meter van de goal. Soes is hij leidt perfect van rugspoort, maar Orad Mangoen leidt hem krijgt wat minder aan de mint. Daar we toch ook Hoedemakers die bal wel niet meer kennen. Maar Orad Mangoen, hij had de bal de lijn en hij zou het dus ik wil eens wezen kennen die vrije trap nemen zal. De morgen krijgt nog wat instructies van de skiersruchter. Hoedemakers. Oeh, het scheelt net alles. Bal op het dak van het goal. En ze hebben wel wat kansjes van Cambuur, maar hebben de Leeuwen dus nog net scoren kennen. En dus kun je concluderen op basis van het eerste jaloeren, want zo lang hebben spelen dat Akemasse Boys de zaken gewoon heel goed voor elkaar heeft. En de zo'n de leading git met 1-0. Misverstand tussen Orad Mangoen en Antonia. Komt er wel bij Prinsen. Max de Jong, Prinsen. Kijk net waarom krijgen. Goeie ingreep van Hoedemakers. Want als je die Thomas Prinsen op Sonny Stevens zou kennen. Dat is net het geval. Zo, pittig inkom van Berwoud Bijmers. Die kan wel eens een gele kaart krijgen. Want die krijgt al in de slag met die skiertsruchter. Wat hem nou ook op een ei melden. Maar de skiertsruchter die hoort de kaarten in de boezen. Ja, dat misschien ook wel een beetje van Celsius aan de oefenwedstrijd. Panay Hoedemakers die het onthielden had. Maar Cambuur blijft wel in balbezit. Orad Mangoen. Hij krijgt de bal net bij Muren. Paulussen. Samen inlevering van Cambuur. En dan leidt de romte van Hakemasse Boys. Is het Fjouwertje in Trij dat ze rap binnen. Maar Max de Jong, die houdt dan even in. Krijgt de bal uiteindelijk Bobby Prinsen. Kian Visser. En de oetreding van Hoedemakers. En nou de vrije trap voor de Harakieten op een bijzonder mooi plakje. Daar wil Mark Bruintjes de onvierder hem wel even mee bemoeien. Die pakte de bal voor ten deel, Alex.
Dennis van Duinen erbij. Die zoomt dan maar rechts nemen. Bruintjes mij de linker. Dat laatste. Maar die zet die Gitte Pim meter hoe de goal. Je nog denken waarom is het Ersa versierd efter die goal. Als ze wat te vieren bij Cambuur. Alle vreeds hebben ze een joen waarop je barbecuen kennen in het stadion. Hebben ze wat activiteiten nog verboen. Lotje traap, Bigelieks. En ze binnen betiert bij, want ze hadden vlagen de feest hing je vanmorgen. Feestvreugde zullen op het veld dan net wezen bij de Cambuurspelers. Nog altijd zien die 1-0 te staan ons juggen. Zo, dit is een behoorlijke overtreding. Mij trok in. Je jette dat er contact weer tussen Bruintjes en Orad Mangoen. De skietzucht er lid trok in. En zo is het toch wel een pittig oefenduel ontnota. Waren beide ploegen beslist net in. Brijmers kopt de bal terug. En Visser. Die krijgt de bal dan wat gelukkig mee. Echte Ljouwter dus. Hier in die punt bij Hakemasse Boys. Mooie paas. Prinsen. Thomas Prinsen. Maar de redding is van Sonny Stevens. Dat schot van die nummer 6. Thomas Prinsen. Ek naaien bij Hakemasse Boys. Hij speelde bij de beloften van Almere City. Maar hij zat ook om hier studeren in Grains. Moest voort bij Almere en kwam zat gewoon bij Hakemasse Boys. Het jeugdinternational trouwens van Australië. Had bij Australië nog mij die in het WK onder Santjenier. Die Thomas Prinsen. Wat dat op belang het... Heeft ze dat op de Boskoert voorgekomen. Jeugdinternational bij Hakema. Een goede 10 minuten in de eerste helte. Inlevering van Bijmers. Dan kan jullie het komen, maar Paulussen. Hiemstra Tsinoeren. Maar Paulussen verliest hem. Hetzelfde geldt nog voor Max de Jong. Aan de rechterkant rond, shit had Mangoen dat. Shit het vol, maar hij dwat de paas net te Jan. McIntosh. Nou wat rond voor had Mangoen. Kijk de bal, ik ben net bij Muren die boppen dat boeten spul stier. Dus is de vrije trap van Hakemasse Boys. Bijmers die echt alle keren de kopduels wint van Doken Smit. Is een kop Grutte. Dat is echt een wapen waar het Hakemasse Boys gebruik van maakt. De ploeg krijgt nog een vrije trap. Die zal Dennis van Duinen. Ik denk dat hij van doel is om op goal te zetten. Al binnen de koppers won hij. Van Duinen leidt bij de tweede peeldel. Kim Bijmers dan net bij. Training op Orad Mangoen. Vrije trap voor Cambuur. Heerlijk corner. Zit dicht bij de hoekschop Vlagen. En dus binnen de koppers mij naar voren. Maar Dijkstra, Kelvin McIntosh.
Maar dan komt er best een waardeloze bal van Orad Mangoen. Die het heel ongelukkig speelt, kunnen we wel concluderen. Verleden week wie hij de grote man met 3 goals in ONS. Maar ja, de ene week is de andere week net. Bijmers die wint het kopduel weg voor de verroring. Michael Breij het nou rond, hè. Hetzelfde geldt voor Antonia. Daar krijgt hij hem. Is Erik Jansen, maar krijgt jij de. Ja, die Jansen, maar dat is Ricky. Waarvan het misschien vaker zijn hebben. Waarom had Cambuur hem nooit eens ophellen? Dat er iemand is die het alle week Michel liet dat het een goede keeper is, dan is hij dat wel. Wat dat onbelangrijk zou hij het misschien ik wil eens wat heger besietje kennen als in de derde divisie. Xavier is nooit kaam dus. En van Hakema zijn boys is dat vanzelfs wel hartstikke mooi, want die ben blij met zijn goede keeper. Antonia, Boetenom. Goed reding. Van Fijke Silstra. Dat is ook wel grappig. Dus juist die ballenjonkjes, dus met een doekje en een flesje naar die bal in. We zien het nou rustig in beeld. Omdat die ballen dus desinfecteerd worden matten, voordat ze het spul weer in boord worden kennen. Dus die ballenjongens, die matten met hun spray en hun doekje alle ballen skimmaatje die ze bij hun krijgen. Het is een van die maatregels die het vanwege het coronavirus vanzelfs hielden. De vrije trap voor Cambuur, Hoedemakers. Goh, wat zit muur in de vrijs is. Misschien Scott wordt blokt. Gelukkig van Hakema zijn boys. Dat hij net goed stiert te dekken, kunnen we concluderen. Goed reding van Bangura en even de skiertsruchter. Ze volgt wie den net volgens mij net onhaan, maar de skiertsruchter is vindt het genoeg voor een vrije trap. Nog trein een hele minuut. Plus 1 of 2 minuten erbij, denk ik. En dan is het weer skoft. Nog altijd de 1-0 voorsprong van Hakema zijn boys. Ja, Jerrit goed. Hakema zijn boys. Die heeft met 1-0 voor in Cambuur. Dat kan misschien een verhoring inbrengen. Michael Breij, Scott Vierenhoek. Maar de redding is van Erik Jansen. Bijmers klierde uit. Maar hier net in de gaten dat heeft er een visser nog stier. Ja, dus kan hij nog een keer. Mooie voetballer die Bijmers. En mijn assist is ook belangrijk bij de 1-0 van Hakema. Inlevering van Hoedemakers weer. Kan Hakema zijn boys eruit komen met Prinsen. Dat Max de Jong bij hem. Maar hij kiest van Bijmers.
Crosspaas op Visser. Misverstand tussen Visser en Hiemstra. Maar de ingreep van Bangura. Krijgt hem bij Brei. Nee, Antonia. Boet speelt denk ik. Nee, het maakt er ook niet in. Antonio aan de rechterkant. Voorzet naar links. Dan zit Hakemase Boys weer met Siermeesing efter de bal. Deze paas is de hut voor hoedemakers. Nee, het rint absoluut net bij Cambuur in die eerste helft. Niet nog oor een minuut wordt. Jansma Bijmers. Het is fijn dat je zo'n lange jonge Farien hebben. Hij vindt dus alle kopduels van Doken Smit. Maar dat is heerlijk voor een keeper dat je altijd die Farien hebben die het in de lucht Simonsjes zit. Paulussen. Bagura komt boetenom. Kiest voor Orad Magoen. Dijkstra levert hem samen weer in bij Bijmers. Goed trainingje. Ja. En dan komt er een kaart. Die is voor Michael Brei. Eerste gele kaart van de wedstrijd. Consequenties zullen net haar voorbij, want die gaat er een skof toch uit. Weer is de 44 minuten erop zitten, maar we zullen nog iets extra tijd krijgen vanwege die blessurebehandeling van Margarita. Het kan nu nog var het skof op lieke zicht te komen ken. Met Paulussen. Orad Magoen. Ja, te maar een Bangura. Goedien krijgt hij bij Muren. Nee, de redding van Jansema. Voordat Muren erbij koer. Aardige onval van Cambuur. Goed keept toch Erik Jansema. Maar ik kan nu nog even niet een keer van de skiertjochter. Orad Magoen. Nee, die paas is de hut. Cambuur leert het nou ik wol. En hetzelfde geldt voor skiertjochter Victor Ris. Die fluit het voor de eind van de eerste helte. Waarin Hakemase Boys dus om de leiding gaat. Maar 1-0 verrassende tussenstand in het Cambuurstadion. Tot het doelpunt in de 8e minuut van Jury Margarita. Die een voorzet van Berwoud Bijmers binnentikken koer. Dames en heren, we geven de herhaling van de... Dat betekent dat Cambuur in de tweede helte om de bak kim. Maar dus een... Van Rutpad nee, al het al. Datzelfde zal Jilde voor Hakemase Boys. Een kwartiertje ben we bij overom voor de tweede helft van de wedstrijd tussen Cambuur en Hakemase Boys. Maar dus die verrassende tussenstand. Hakemase Boys on leading, maar 1-0. Iedereen die langs wil komen, dient via de ingang tussen noord en west. En dit bij het parkeerterrein dus achter de motorbrug naar binnen gaan. Via de uitgang tussen west en oost. Dat is op de Kassaplein. Staan we weer vanavond. Dit dus morgen tussen 3 uur en 8 uur in de Cambuurstad.
welkom waarom voor de tweede helft van de oefenwedstrijd tussen Cambuur en Hakemassa Boys. Wedstrijd met de verrassende tussenstand van 1-0 in het voordeel van Hakemassa Boys. Het doelpunt van Jury Margarita na 8 minuten. Hier het speaker Rijn de Vries als seizoen Cambuur wikselt een aantal keer. 9 spelers willen wisselen. Dat had er net mee te krijgen dat Henk de Jong net tevreden is en zijn hele overtal wisselen wil. Nee, dit wie al plant. Dit we zien naar de opstelling van Cambuur in de tweede helft. Sonny Stevens die bleef staan, de keeper en de onvierde. In de verdediging Jasper Terheide, Sven Nieuwpoort, Kellian van der Kaap en David Sambisa. Vier spelen dus. Op het middenveld Robin Mauleur, Stanley Akoy en Jamie Jacobs. Ik drie nijspelers. En in ieder geval Isaac Calon en Giovanni Korte binnen bijkwamen aan de zijdkanten. En in de spits is Robert Muren steenbleun. Die voetballen het nog even mee in de tweede helft en zal dan vervangen worden door Mitchell Paulussen. Zij is de verwachting. Hakemassa Boys speelt de tweede helft. Maar ik een aantal nieuwe spelers. Dus eerst even zorgen naar de actie van Isaac Calon. Sambisa. Voorzet. Al van de bal is voor Akoy. Jacobs. Dan krijg ik net bij. We dan even zorgen naar de overname van Hakemassa Boys. De tweede helft. De keeper is verloren. Net met Erik Jansen, maar Klaas Kleiker. Hij zit de tweede helft op goal. En mat net gelijk visje. Want deze inzet van Robert Muren een keer verdedigen worden. Kleiker lieke al passeren. Maar er is die nog een verdediger. Tweede instantie dan Muren. Nee, keer net bij de bal. Akoy. Terheide. Krijgt hem net bij Mauleu. En dan kan Hakemassa Boys eruit komen. Aan de andere kant Kian Visser. Maar die zit op goal. Stefan dat hij de bal bij zijn ploegmaat krijgt. Muren kan hij de bal binnenhouden. Slag het, maar uiteindelijk gaat hij toch hoe de Efteline. Goeie onderschepping en dan leidt er een heel soort rond, hè. Alleen nog Sonny Stevens die wierp hier de goal, maar dat er al in het aan, want de scheidsrechter heeft een overtredingsjoen. Dus is de vrije trap van Hakemassa Boys. Dus ik een overtreding op Giovanni Korte. Vrije trap vlug naar hem, toch Jacobs. Nieuwpoort. Calon en dan is het alarmfase in voor de Hakemassa Boys. Calon die kiest van Nieuwpoort. Van de Kaap. Opstelling van Hakemassa Boys, die houden jou nog van mij te goede. Die Krajosa. Sambisa, Mauleur. Oorname wie goed, alleen nog een tweede instantie verspielen er hem.
Cambuur had de bal weer om. Nieuwpoort. Vindt Calon. Nou, die zal naar binnen komen en shit, hè. Nee, je boet om. Voorzet komt net om. Een keer voortwerken weer toch Posma. Ik heb nou even gauw naar de opstelling van Hakemase Boys in de tweede helft. Klaas Kleiker, hij is dus de keeper. Efterien Heine Hiemstra, Willem Huizing, Mart Bloeming en Joris Voest. Just het Scotshire van Calon, dat redden we gekend. Toch Kleiker. Minfield. Oh, 2 boeten spul. Dan hebben we toe de rebound van Muren. Dus geen hoekskop, maar een vrijtrap van Hakemase Boys. Werd Kleiker een meterkast zien smokkeld. Maar goed. Middenveld van de Harry Kieten werd farmen door Gerald Posma, Mark Bruintjes en Thomas Prinsen. Een onval die is zoals de Hakemase Boys de eerste helft eindigen met Max de Jong op rechts, Kian Visser in de spits en Berwoud Bijmers aan de linkerkant. En die halve naam van Hakema zullen proberen om die 1-0 voorsprong te behouden vanzelfs. Als ze de druk van Cambuur wilt aannemen. Jeschutski het zucht, er is een overtreding in. Fluiten de soorten skiën zich dan nou ik weer. Wils die is kennen jouw lekker voordeel. Had het tempo erin, maar balverlies van Jasper Terheide. Prinsen krijgt hem bij Max de Jong. Visser liet hem gaan. No Wolf Visser. Met Van de Kaap Tjinoeren. Bloed goed in balbezit Visser. Skierzuchter shit weer een overtreding. Er een hele minuut spelen. En een vrije trap van Mark Bruintjes, de onvierde. Voor het werken weer toch Akkooi of van de bal. Goed op een slofnaam toch Posma. Maar die boogje het jonken. Calon, dubbele dekking nou. Overtreding van Hiemstra. Skietzuchter jouwt er dan weer een kaart van. Ja, ik vind het alweer wat onnodig, maar goed. Waar ben ik? Deze man heeft er verleerd, zullen we maar zeggen. Maar de gele kaart van Heine Hiemstra. En de vrije trap dus van Cambuur. Robin Mauleux, de Fransman. En hij heeft de verdiereners de instructies kregen van de skierzuchter kan een vrije trap komen. De hut denk ik. Nee, ik kan nog voor omkop worden. Is het uiteindelijk de goal van Jamie Jacobs. Hakemase Boys krijgt de bal net voort. Bloed Lissen en Jamie Jacobs hellen het uit. En maakt het er 1-1 van na 54 minuten.
Dames en heren, 1-1 in de 55ste minuut. Doelpunt te maken de speler met nummer 8, Jamie Jacobs. En Jo Jeden vanzelfs weer applaus. Want dat mij, juichen mij dan net, applaudisseren mij vol. Daar horen de 250 taskorgers in het Cambuurstadion haar on. Nee, doelpunt dus van Jamie Jacobs. Vorige week maakte de twaartje in ONS. En nu dus Ientje Hakemase Boys met hij zijn ploeg blikken zich te zet. Maar ja, Cambuur wel meer verzels. Nou met Stanley Akkooi. Levert hem in. Al van de bal van Sambisa naar Calon. Hiemstra Sinoerem. Sambisa, Boetnom. Die erbij. Krijgt. Nee, de bal had achterwest, zei de skiertjochter. Op advies van zijn assistent. Liet ik mij de vlagen naar het goal wiesde. Wie de bal dus al achterwest van het Sambisa van Jankoer. En dus geen hoekskop, maar een doeltrap voor Hakemase Boys. Die zal Griffie de richting in van Berwoud bij me, stink ik. De Rutteman, letterlijk en figuurlijk, bij Hakemase Boys in Dieën. Wint het kopduel van Ter Heide, moet ik zeggen. Van der Heide zit op de bank. Tweede van Posma, vrije trap voor Cambuur. Moleur. Maar die bal keer makkelijk pakt weer, toch wel Kleiker. Nije keeper van de Hakemase Boys. Moerkaam van VV Roden. Maar ja, het wordt een ondankbare taak, want ja, Erik Jansen, maar de Ruud keeper, dat doe je vanzelfs net samen. Maar hij krijgt nou echt een helte van Jan-Piet Bosma, de coach van Hakemase Boys. Nieuwpoort. Met Beethoven terug vissen. Nou, wel voordeel. Akkooi, Moulin. Zie ik het romte voor het Scott. Mooie paas. Giovanni Korte krijgt hem net onder controle. Ja, dat weet je bij Moulin. Die kent soms die een ding met de bal. Dat je zoiets haalt van zo. Dat je even op het puntje van je stoel zit. Hè. Dit wie zo'n moment. Prachtig paasje op Korte. Sambisa. Druk van Cambuur. Calon. Voorzet. Muren. Nee, krijg net. Jacobs weer trouwens. Niet Inglien Kaam. Training van Jacobs, voordeel. Max de Jong. Sambisa Sinorum. Oh, daar zie ik het mij een stift. Maar dat slag het net. Ah, komt nog een gele kaart van Jamie Jacobs. Van de skiertjochter. Vanwege die oetreding die is krijgt, die het voordeel uitkwam. Tweede gele kaart van de wedstrijd. In de eerste helft weer van Michael Breij. En nu in de tweede helft een Eidskof dus van Heine Hiemstra van Hakemase Boys. En nu van Jamie Jacobs.
Cambuur dat iets meer onder de bal is in deze fase. Moulin. Calon. Mooie combinatie, Moulin. Sambisa, Boedespul, nee. En Boppe, dat is keeper Kleiker op die doet zijn goal. Mooie opval van Cambuur. Kan ik op applaus rekken van Henk de Jong. Maar doeltreffend in de net. Mooi duel dit tussen Visser en Nieuwpoort. Sambisa. Muren, Sambisa. Korte, die rekt hem net goed. Druk van Cambuur nou. Sambisa met de diepe paas. Jacobs kan er net bij. Korting net. Te hut. Trilke van Sambisa bestraft toch de scheidsrechter. De Jong met de lange bal op Bijmers. Kamase Boys won een vrije trap voor de training van Akkooi, maar de scheidsrechter liet toch in. Ze hadden de bal ook nog altijd, dus wat dat ombelangt maakt het dat net zo voluit. Bijmers. Paas is de hut. 62 minuten spelen. Hier niet in de tussen staan. We kan buurtje in Hakemase Boys. Stik meer spanning dus als verliezen weekend in ONS Nits. Van de Kaap. Het Hakemase Boys spelen. Cambuur namen moer van FC Grains in Ierlien. En voor zijn periode bij Grains spelen hij bij Hakemase Boys. Talentvolle verdediger, hè. Oh, Sambisa zit even mis. Max de Jong. Goed Lichtenbroek toch Visser. Ziet het heel aardig dood. Komt doel van Leovardi uit derde klasse. Een keer haast bij die bal. Dat is net het geval. Maar hij maakt een hele aardige indruk. Die Visser die het ziet lichaam goed broekt. Sterk is zo'n de bal. Ik wel snelheid had. Hij is de man die de boys het komende seizoen van doelpunten voor Schermaat. Ze hebben aardig wat goals kwijtrekken, maar Robert Stelpstra, die het veromgien is naar Burgum, Detrik Wijk komt, spelen bij BCV. Dat bestaat vanzelfs nog net meer, dat is nou een fusieclub, FC Burgum. En daar zal Robert Stelpstra tak om hier weer voetballen. En met Visser is zijn opvolger binnenhellen. Er is er nog een spitshelle, Arnoud Bentum van Bikwik 1886. Die zie je er net bij. Cambuur wat tempo meidje. Muren, Akkooi, Muren. Neemt hem dan kijk net goed aan. Wat romte voor Hakemase Boys. Die heeft de paas op Max de Jong. In het sprintduel met Sambisa. De Jong. Poetnom. Wat Scott gaat hoe Nijst. Voor dadelijk weer het spul in gang zetten toch Sonny Stevens, de keeper van Cambuur. Met zijn herhaaste auto's.
Calon. Voorzet. Korte, waarom Muren? Oh, Robert Muren. Het ze toch wel van moeilijkere plakken maken. Wat Scott gaat door van Muren. De kans op de 2. Dan leidt het spel even stil. 2 wissels bij Hakemase Boys. Iloba Achuna komt er weer in. Van Heine Hiemstra. Dennis van Duinen komt weer in het veld. Beide mannen spelen de eerste helft. En Mark Bruintjes gaat naar de zijkant. Ze deden er nou eerder mee vanavond. Maar bij de Hakemase Boys komt de nummer 4 opnieuw in het veld. Iloba Achuna. En met nummer 10 Dennis van Duinen. En zo zullen Hakemase Boys uitwisselen wezen. De Cambuur komt er nog in. Aasen, Mitchell Paulussen. Maar eerst hebben we nog de onval van Hakemase Boys. En een hoekskop. Het opkom van Joris Voest. De voorzet die het via Kellyan van de Kaapboer de Efteline gaat. Eerste hoekskop van Hakemase Boys deze wedstrijd. Komt van de linkerkant. Bijmers, King Koppen. Ja, en dan gaat hij via Stevens. Maar krijgt uit het goal. Daar Mikke Stevens zelf niet in zijn volle doel te hebben. Hoe hij die bal rekken. Maar hij gaat er net in. De kopbal van Bijmers. En Voest die... Zit het nou bezietje van de orenkant. Muren kan uitverdieren. Doet dat lang op Calon en dan leidt er een heel stroom te verkort. Alleen krijgt Calon de bal net bij Korte. Dus hier het paard naar de goal hier op de lijn. Wilst Visser boet een spulstiet. Van de Kaap, crosspas op Calon. Goeie oornamen. Sambisa komt weer boetenom denderien. En daar hier Calon ik op rekenen. Maar het is altijd handig om wel even contact te hebben. Echt contact. Bigger Leaks. Want dan hier zou misverstanden nou voorkomen kennen. Gaat Bijmers weer. Het is bijzonder om te zien. Een hele grutte voetballer. Gewoon wij binnen het nou net de meest technische, sierlijkste voetballers. Maar hij heeft de bal echt onder een touwtje. Trading op Visser. ...20 minuten spelen, nog 20 te gaan dus. Jenny en nog altijd ertussen staan. En Cambuur zal in die eindfase nog op zich gaan. Hij de winnende. Oh, dan maakt ze de bal net samen inleveren. Oh, wat Van Duinen die bal op Visser. Joen hier die 1 op 1 stien. Hij shit het te let.
En dan is deze paas net goed. Ja, je zag Visser nou echt de handen op zijn holle. Oh, hier er een miljoen. Ja, hier er een miljoen. Dan hier het misschien nog wel 1-2 stien van Hakemase Boys. Maar dat is net het geval. Goedien, Akkooi, Nieuwpoort, Jacobs, Muren. Nou, dan is dit de 2. Nee, Wennet! Oh, Muren. Die had zijn vizier net op scherp staan, Joet. Al de tweede 100% kans die te krijgen. En het is voor de dadelijk het laatste wapenfeit van de spits die het naar de kant hellen wordt. Kijk, vanzelfs wel het applaus van het publiek. Ik ken nog een beetje. Kijk, die jongen gaat ook zien om te zeggen. Jongen, wat hier is nou niet? Wat dat nou? Kijk nog een trio aan mij. Robin Muren heeft het veld verlaten. Opnieuw in het veld met nummer 10, Michel Paulussen. Nou ja, misschien dat Paulussen het vizier nogal op scherp had in die laatste 20 minuten. Hij speelt het als spits in die eindfase. Die de vorige week ik zie. Het is vast zelfs geen spits. Het is wat meer een noem het zien. Onvallende middenvelder. Maar omdat Delano Ladan nog blessure is. De tweede spits heeft de Muren met hij justeren. Dus de vlam nou wat in de pan slaagt. Onvriendelijkheden tussen Jacobs en Bijmers. En dan kunnen we weer verder. Korte. Boet nog bij Voest. Voorzet. Komt net bij Paulussen. Dat de Kleiker de bal vangen kan. Die naar je keeper van de boys. Wij misschien hem net goed meenemen. Van de Kaap. Nou leuk, ik kijk net bij. Max de Jong. Mooi die, hè? Die Mouleur ik nog zelf voorbij. Dat slagen heb ik nog haast. Maar dan rek het er hem kwijt. Jacobs, Korte. Ging Mouleur daarbij. Nee, dat slag het hem net. Nieuwpoort zit ertussen. Jacobs. Jacobs. Komt voor het schot. Wil nu training maken. Jouwt de bal kort. Die is dan weer net goed. Maar dan jouwt de skiertzuchter en nog een vrije trap. En een gele kaart voor Thomas Prinsen. Je gaat op het scorebord 1-1 en haast 74 minuten spelen. Robin Mouleur die deze vrije trap neemt zal. Kleiker is net zo groot, de keeper van Hakemase Boys, waar we het Mouleur een gotje vinden kennen. Oh, wat een prachtig doelpunt. Wat een geweldig doelpunt van Robin Mouleur die het Cambuur op 2 inzet. Hij vindt dat gotje dus.
Efter Dames en heren, Klaas Kleiker en Robin Mauleux, de Fransman. Hij zet Cambuur op 2-1. Tjen Hakemassa Boys, een kwartier voor tiert. En ze had het even door, maar het Cambuur was er op zaken gesteld. En had het de voorsprong nood te pakken. Tjen Hakemassa Boys. Voest. Bij misschien er net bij. Hakje van Mauleux. Oppikt toch Prinsen. Romte van Van Duinen. Paas efter Bijmers, maar die kunnen hem wel binnenhouden. Goeie bal van Bijmers op Prinsen. Prinsen, Boetnom. Haalt er een hoekskop uit. Nee, Hakemassa Boys jouwt hem nog net oer. Maar nog een lietse kwartier te spelen. En Joris Voest, de linksback, zal hem bemoeien met die hoekskop. Komt bij Bijmers, nee, het wordt kop terug van de Kaap. Bal bezit nog altijd voor Hakemassa Boys. Atjuna, druk van Paulussen. Ken ik net waarom, want daar is die Jamie Jacobs op een loer. Ja, de jouwt een keer terug ter een uitreding. Een trilke van Paulussen, maar gebeurde net volle. Bijmers. Goeie sliding van Ter Heide. Jacobs pikt de bal op. Een korte ros van hem. Paas is net helemaal goed. Korte. En de redding. Als Jacobs hem dan krijgt voor korte spelen, dan kan hij hem mooi meenemen in erin. Maar dat slag het hem net. Omdat die paas dan net hut genoeg is. Ingooi voor Hakemassa Boys. Goed verdieren, hè? Toch Willem Huizing. Thomas Prinsen. Een handige voetballer. Daar op het middenveld. Van Duinen. Kijkt hij bij Bijmers. Van de Kaap in koppen. Die Bijmers is echt heel lastig voor de Cambuur verdediging. Mauleux. Paas is net goed. Nee, Calon. Maar Cambuur blijft in balbezit, omdat Van de Kaap die al van de bal oppikt. Calon. Krijgt een tikje. Mauleux, mooi paas op Calon. Die kijkt hem bij Paulussen. Maar hij helpt de trekkerroer. Het is Calon, maar de trein van Cambuur.
Protesten bij Hakemase Boys omdat Calon Hens makken hebben zoeken. Maar de scheidsrechter had dat net zien. Giet nou wel naar zijn assistent daar. Misschien had hij wat zien. Dat peteer wacht je even aan, maar was ze draaien van Cambuur toch het doelpunt van Isaac Calon. Ja, Hens, hij keurt hem aan. Het is een vrije trap voor Hakemase Boys en het doelpunt gaat net terug. Omdat de assistent scheidsrechter Hens constateren had, doet het bij 2-1. Tjuna. Oh, min en speelbal van Prins. Een keer Kleiker die bal binnenhoren, dat slaagt het hem. Die denkt, geen risico, ik zit die bal het stadion uit. Zodat er nog een toer had. In de buurt van het Cambuurstadion, op de velden van VV Ljouwert, is een bal te vinden. Ik denk dat ze bij Cambuur er wel blijft, maar binnen had je die dan ook even ombrengen. Calon. Maar dat schot dat dit wel heel vier uit de richting. Lange bal in de richting van Bijmers. Ik denk dat je alle kopduels berichtjes zette die hij woen had, dat hij dan een 100% score had. Want ze won nou in de tweede helft van Jasper ter Heide als in de eerste helft bij Doken Smit. Bij wat Bijmers wint alle luchtduels. En dit luchtduel wordt woen terug uit Tjuna die de bal hoe de goal kopt. Voorkomt dat Jacobs erbij kan. Hoekskop van Cambuur. Calon. Voorbij Posma. Kijkt hem dan net bij Jacobs. En daar Kooijek ken er ik net bij. Dan kan jullie wel het volleybalbezit. Moet verdieren net toch Huizing. Het zijn lichaam goed broekt. Kian Visser kind net bij de paas. Cambuur is echt op zoek naar die treden. Misschien dat hij nou komen kan. Nee, Kleiker. Goeie redding. Was die Paulussen de stien om de trein in binnen te tikken. Zijn actie is dan wel wat minder van Kleiker. Want hij ziet hem staan en zijn collega daar. Ja, misschien dat er mij stevens te dwan had. Omdat hij zijn restige tweede helte had. Maar wie verst net de bedoeling van Klaas Kleiker, de keeper van Hakemase Boys. Kieten kunnen nou nog een keer uitkomen. Nee, omdat Ter Heide ertussen zit. Dus het kan nu de bal weer om. Calon, Sambisa komt linksom. Die krijgt hem nou. Voorzet. Dit is Paulussen. Oeh. Lastig stuitje. En dus krijgt hij hem er net in. En dan hebben we kramp bij Max de Jong. Als hij kramp heeft, dan halen we hem eraf, zei coach Jan-Piet Bosma. Had nog even contact met zijn coach Max de Jong. Maar ja, we willen vanzelf zijn wedstrijd uitspelen. Je had het even ken. Dus zal er wel net zitten dat er eruit maat. Vier minuten nog te gaan in het Cambuurstadion. 2-1 voor de thuisploeg.
En dat je de tweede helft sjuggen in de laatste 10 minuten. Dan zullen misschien nog wel een trede bij komen kennen. Misschien dat nou een keer Robin Mouleur. Nee, Scott van het Blok komt er voor de voeten van Korte. Die er net meer op rekenen hier. Dus springt er een wat van de voet naar. En is het geen trein in. De tank is bij Hakemase Boys wel wat leeg. Ik wel logisch voor zelfs. Ze binnen eindpas zo'n tussenweken echt in training. Ze hebben de Oranje mannen vol getraind. Alleen dat wie vrijwillige trainings. Dus ja, daar hoegen je net heen als spelen. Ik wil een heel soort gebruik van maken. Maar de eerste echte officiële trainings binnen deze week begonnen. Dus kun je concluderen dat ze het heel knap volhouden. Die ploeg van Jan-Piet Bosma. Kun je nog een doelpunt van komen? Nee, want dit is Giovanni Korte die er trein van maakt. In de 80ste minuut. En dan is het verzet van de Hakemase Boys Brutsen. Dames en heren, in de 87ste minuut is de nieuwe stand 3-1. Dit doelpunt komt tot naam van de speler met nummer 11, Giovanni Korte. Ze boeren het Cambuur in de tweede helte. De even te staan om in een voorsprong. Maar bleut het bij het rijden hier? Nou in ieder geval wel, want Paulussen levert hem in. Dennis van Duinen, maar Sambisa is er ja erbij. Oh, Van der Kaap levert hem Samarien. Maar dat herstelt hij zelfs ook. De Heide hier ik net hier onder meer op rekken, hè. Een misverstandje in de Cambuur defensie. Ter Heide gooit zelfs de turbo, ik nog maar even zo'n. Calon. Isaac Calon kan niet erbij. Ja, maar de bal wordt van Lino hellen. Terug Joris Voest. Ongeveer je terug. Atjuna onderschept. Komt er nou voor Prinsen. Krijgt een tikje, keer terug. Prinsen. Maar daar is Sven Nieuwpoort. Het voorkomen ken dat Prinsen nu het helje in. Dan is het gat tussen de laatste linie en de voorste linie van Hakemase Boys heel groot. Maar Witte kan je daar net van te profiteren. En Akkooi levert hem weer in. Ja, dus je wel dat de batterijen bij de Harikieten dat die leeg binnen. Omskeerkling je net met Sarap zat ze dat hij in de eerste helft de bielies dienen. Nou ja, wat dat onbelangrijk is de goed nice voor Hakemase Boys, want nog iets minder dan een minuut. Misschien nog wat extra tijd. Nou, ze jouwen ze nou wel heel makkelijk voor. Korte, nog een keer. Ja, Fjouwerien. Een cadeautje van Hakemase Boys dat uitpakt wordt door Giovanni Korte. Hij maakt het zien tweede van de joen en zet de eindstand op het scorebord. Fjouwerien in de 90ste minuut. De 90ste minuut is de nieuwe stand. 4-1. Ook dit doelpunt van de naam van de speler met nummer 11, Giovanni Korte. En dat je wat vertellen naar het laatste fluitsignaal. Misschien dat de skiertje er nog even terug spelen leert omdat er een paar keer wissel is.
Maar vol langer zal het net worden. Sterker nog, skietzuchter Victor Ris vindt het mooi west voor Joen. Hij fluit het al en dat betekent dat Cambuur met 4-1 wint van Harkemasse Boys. De gasten die kwamen op een voorsprong in de 8e minuut. Jury Margarita. Cambuur in de eerste helft net scoren. Slag in de tweede helft wel. In de 54ste minuut via Jamie Jacobs met de 1-1. In de 74ste minuut maakte Robin Moulin uit een hele mooie vrije trap de 2-1. Giovanni Korte die maakte in de 87ste minuut de 3-1. En in de 90ste minuut maakte diezelfde Korte de 4-1. Het is de eindstand. Het betekent dat Cambuur deze oefenwedstrijd wint van Harkemasse Boys. Likas verliezen weekend in ONS. Snits, doe mij wat grote receivers. Nou bleef het bij 4-1. Voor Cambuur is de volgende oefenwedstrijd hoe goed 2 weken op 1 augustus wordt hier in het Cambuurstadion toespelen in Pek Zwolle. De selectie had nog een weekje vrij en begint dan weer aan het tweede deel van de tarieding. Harkemasse Boys spelen de volgende oefenwedstrijd in Jong Heerenveen. Maar de boys zullen grif mij een tevreden gevoel waarom ze op dit oefenduel. Het feit dat ze in de eerste helft een heel goed partij bieden konden aan Cambuur. Ik wil jou dankzeggen voor het zien naar deze livestream van Omroep Friesland. Mijn naam is Ander Faber. De camera laat beginnen terug Ronald Talma. En Jokin Joen met dank Ronald van der Pol. De hichtepunten, de doelpunten al waarom zien op uw website en in de Omroep app. Likas de nijpeteren en die stenen Joen op uw website en in de app. Nog een stiege dank voor het zien en graag ont een volgende keer.